donderdag 26 april 2018 werd Edwin Evers uit zijn radioprogramma gehaald om in Harderberg een lintje in ontvangst te mogen nemen. Het is wel heel bijzonder en ik vind het geweldig, Edwin, dat je in onze midden bent om te zien hoe die koninklijke onderscheidingen worden uitgereikt. Nou, je hebt nu 7 voorbeelden gehad. Het is ook heel mooi dat jouw moeder erbij is en dat de rest van de familie ook aanwezig is. En ik zou je willen vragen om, als je dat durft, zeg maar, om naar voren te komen op het podium. Ja. Edwin, geboren en getogen in Harderberg. Niet te missen. Je carrière als DJ begon hier in de stad Harderberg. Bij de Harderbergse ziekenomroep, nu de Saxenburggroep. En in discotheek Celebration. Daarna kwam je via de Amsterdamse zender Extra 108, Power FM, Radio 10 Gold, Veronica in 1998 terecht bij de KRO, waar je het ochtendprogramma Even staat op 3 FM lanceerde. En dit leverde jou in 1999 al de Marconi Award voor de beste radioman van het jaar op. En ik heb eerder al gezegd voor een interview dat als je goed kijkt naar de auto's die je tegenkomt en je ziet mensen met een brede glimlach achter het stuur zitten, dan weet je zeker dat ze luisteren naar Radio 538. Want het is vrolijk, het is plezierig en je wordt er blij van. Goed begin van de dag. Je wordt omschreven als eerlijk, nuchter en goedlachs. Ook in je programma wordt, zoals gezegd, heel veel gelachen. Je bent een uitstekende imitator van onder andere Prins Bernhard in het verleden, de broertjes De Boer en Johan Cruijff, wat tot heel veel hilarische radiofragmenten heeft geleid. Maar er is ook aandacht voor serieuzere zaken. En dat maakt het zo bijzonder. Zoals bijvoorbeeld UNICEF of de Ronald McDonald Kinderfonds. Je verweeft hierbij vrijwillige activiteiten als het ware met je dagelijkse werk of met je ochtendprogramma. En sinds 2005 ben je ambassadeur van UNICEF Nederland. Je spreekt informatieve films voor kinderen in, maar je leent je stem ook aan fondsenwervende campagnes. En ook bij het Ronald McDonald Kinderfonds bied je je steun aan. In 2007, beste mensen, werd de gemeente Harderberg door de Vereniging van Nederlandse Gemeenten uitgeroepen tot Millennium Gemeente. En van 2007 tot 2015 was jij ambassadeur van de Stichting 2015 Harderberg. Ja, één ding moeten we ook nog wel even zeggen, Edwin. Het schijnt toch dat je enorme hoogtevrees hebt. Zelfs op de eerste etage van een gebouw krijg je het al Spaans benauwd, heb ik begrepen. En met een skilift omhoog tijdens een uitzending van Even staat op vanuit de Alpen was voor jou dan ook beslist geen pretje. En voor je medepassagiers was het ook meer dan aan te zien. Tenzij ze hele goede oordoppen in hebben gehad. Want je hebt volgens mij enorm lopen schreeuwen daar in die skilift. En daarom is het wel heel bijzonder dat je de uitnodiging volgens mij van André Kuipers hebt aangenomen. André Kuipers die ook vanavond hier in dit theater De Voorvechter staat. Om samen met hem een paraboolvlucht te kunnen doen. Ik heb het gehoord in je uitzending. Heel bijzonder. Een vliegtuig die hele steile stijgingen maakt en enorme dalingen veroorzaakt. Ja. Daarom is het ook goed dat we nu de koninklijke onderscheiding uitreiken, beste mensen. En ik mag jou vertellen dat gezien de uitstraling en de intensiteit van jouw verdiensten voor de samenleving, het zijn majesteit de koning heeft behaagd jou te benoemen tot ridder in de orde van Oranje Nassau. Van harte proficiat. Er is vast nog meer. Ja. We gaan even hier staan. Ja. Als jij iets verschuin wilt staan, zo, ja, dan gaat het heel goed naar de familie hier toe, je moeder. En dan gaan we even zo in. Edwin, hij zit. Van harte proficiat. Geweldig dat ik jou de koninklijke onderscheiding mag uitreiken. En geniet ervan. Hartstikke mooi. Dankjewel. Ja. Ik weet niet waar mijn hand moet. Ja, ik kan wel hier doen. Nee, oh nee, doe dat maar niet. Ik kan hem op twee plaatsen. Of hier. Oh, sorry, we zijn in beeld. Ja. Oh, zo raak ik. Kom maar. Oké, okay. Ja. Edwin, ja. Hartelijk gefeliciteerd namens Harderberg Media en Noos TV. Dankjewel. Het was een verrassing vanmorgen vroeg toen je hier bekend mee geworden bent. Ja, dat klopt. Hoe is dat sinds die tijd? Hoe heb je dat echt ondergaan? Dacht je van, moet dit nou echt? Of, vertel eens.
Nee, dat dacht ik niet. Nee. Ik heb wel een uur nodig gehad om een beetje te acclimatiseren, zeg maar. Want ik zat in de uitzending, ik was helemaal gefocust op dat hij in Groningen zou zijn om daar een interview te gaan doen. Met de baas van Café Soestdijk. Maar hij zei, ja, ik sta ergens anders. En ik hoorde mestwagens en klompen, weet ik het allemaal. Ik denk, oh, hij is Aardenberg, kan niet anders. Tenminste, dat hoor ik altijd van hun. Ze weten nu dat het allemaal best wel meevalt. Nou. Maar dus ik moest wel even schakelen. Ik moest meteen weg, uitzending uit. En mijn broers hebben me opgehaald. En het was wel een ontspannen ritje. We hebben erg gelachen onderweg. Dus jullie zijn met z'n vieren hier naartoe gekomen? Ja, ik ben met mijn broers hier naartoe gekomen. Zij zaten nog in de uitzending. En wat vinden jullie als sidekicks van, ook heel benieuwd. Van het succes van... Deze jonge man hier. Ja, apetrots natuurlijk. Toch geweldig. Ja. Het is heel leuk. En het is inderdaad leuk om Hardenberg een keer te zien. Want er zijn die stoplichten, rotondes, alles is in de raad. Oh, dat is geweldig, joh. Hartstikke leuk. Ja. Dan wordt het wel tijd dat Edwin een keer een leuke avond organiseert. Absoluut. Zijn we erg aan toe. Ja, we dat weer. Houden ze niet te goed voor jou? Ja, natuurlijk. Altijd. Ik ben altijd in voor een leuke avond. Okay. Ja. En de reactie van jullie over de ridderorde die... Ik was zeer verrast dat hij sowieso... Ik wist niet dat hij hem kreeg. Ja. Voor mij moet je echt helemaal schoon van alles zijn. Tot zover, dames en heren. Bedankt. Prima. Nee, is meer dan terecht. De burgemeester noemde allerlei goede dingen die hij bereikt heeft in zijn carrière. Als jullie nou die ridderorde in de orde van de Oranje Nassau hier eens even nazetten of mee vergelijken. Hoe kijken jullie daar tegenaan? Is dat nou toch heel iets anders of hij zegt, nou dat is het? Of... Valt hij straks weer terug in al die awards en noem het maar op. Nou, ik denk dat het wel iets meer bijzonder is. Toch wel? Ja. Anders ook, misschien niet direct vergelijkbaar. Nee. Maar het is wel zo, die andere prijs heeft hij gekregen voor zijn radiowerk. En dit is eigenlijk voor het meer, maatschappelijke betrokkenheid. Wisten wij ook niet, hoor. Dus weer een hele andere kant van mij kennen. Een dag vol verrassing. Ik zeg, laat de volgende verrassing ook maar komen. Ja. Ja. En als jullie nou een dagje vooruitkijken, morgen vroeg om 6 uur, dan zitten jullie er weer met elkaar? Ja, nou ietsje later. Ja, het is Koningsdag, hè? Hoe gaat die uitzending eruit zien? Weet je dat nu? Nou, we beginnen om 10 uur morgen. We doen morgen tussen 10 en 12. Met het Wilhelmus beginnen we. We beginnen met Wilhelmus morgen. Ja. Oranjebitter. Oranjebitter. We beginnen om 10 uur al mee. Kom je op een paard ook, of niet? Mooi, Henk. Maar jullie draaien vanuit Groningen morgen? Nee, Breda. We zitten in Breda. Morgen zitten we in Breda. Locatieuitzending. Maar die uitzending, die komt er dan nog iets terug van wat... Ik denk wel dat het nog enigszins te sprake komt. Ik weet zeker dat ze wel weer iets gevonden hebben over Hardenberg... waar ze morgen hun beklag over kunnen doen. Okay. Dat weet ik zeker. Maar Hardenberg staat ook eigenlijk dankzij hun twee heel erg op de kaart. Hè? Want ik bedoel, zij moeten iets hebben om tegenaan te schoppen. En ik natuurlijk om uit te leggen dat het allemaal zo erg niet is. En ze hebben dat nu vandaag zelf ervaren. Hè? Ja, ik hoor alleen maar klompen, meskar, riolering. Hebben jullie dat dan? Nou ja, de media-aandacht is volop hier. Ik vraag de anderen even de gelegenheid. Ik wens jullie in ieder geval morgen een hele gezellige dag met z'n allen. Nou, dat gaat goed komen. En nu nog een lekkere borrel drinken, denk ik. Laten we daar eens mee beginnen. Ja. Ik dacht dat je het nooit zou zeggen. Eén foto met voor ANP. Ook nog? Ja, even met... Dat is wel leuk. Ja, heel goed. Dat die t-shirt ook eens even zien, jongen. Oh ja, leuk. Kijk uit, hè. Kabel.